Af en toe sluit ik mijn ogen en probeer ik het tot me te laten doordringen. Kijk mij eens. Frans Meijer, jarenlang televisiemaker, in hart en nieren muzikant, nog wel van het ergste soort, slagwerker, Brabander en nu directeur van het Schaflaartheater in Barneveld, of all places. Ik hoor het mijn vrienden nog zeggen, een theater in Barneveld, wat een pretentieus idee. En ik snap ze, kon het bijna ook niet geloven. Maar nu loop ik toch echt door dit prachtige gebouw. Geen droom of fantasie, maar werkelijkheid geworden. Ons theater. En ik zie, wat is het mooi en intiem geworden. Stiekem stelde ik me de afgelopen maanden al eens voor. De grote zaal die volstroomt met bezoekers. De spanning die voelbaar is voordat de voorstelling begint. Het doek dat open gaat. Ik hoorde mensen schateren bij een cabaretvoorstelling van Guido Weijers. Ik voel de ontroering van het publiek bij de prachtige muziek van Carmen. En ik zie de kinderen gniffelen bij Kabouter Plop. En het gaat echt gebeuren. Het gebouw is klaar, de techniek werkt, het team is rond en de brochure is uit. Nu al lovende woorden. Het is ons namelijk gelukt om al in ons eerste seizoen al deze geweldige voorstellingen en klinkende namen, bijna 90 in totaal, naar Barneveld te halen. Mede dankzij oude vrienden, collega-directeuren, sponsors en de impresariaten. Die nu al in het Schaflaartheater geloven. Maar er is meer. Want naast al die professionele theatervoorstellingen zullen ook de lokale culturele verenigingen hun kunsten kunnen tonen op dit podium. Blij en trots ben ik, want Barneveld verdient het Schaflaartheater en het Schaflaartheater verdient Barneveld. Weer sluit ik mijn ogen. Ik voel me goed. Als een vis in het water. Of liever, in Barneveld, als een haan in een kippenren. Het is en blijft een geweldig avontuur. Wordt het Schaflaartheater het kloppend culturele hart van Barneveld? Nou, ik ga ervoor met mijn hele team. En alles onder het motto, we willen met z'n allen naar de maan. Lukt dat niet, zitten we in elk geval tussen de sterren. Dames en heren, beleef, droom en geniet met ons mee. Veel plezier.